Abi jauh, ik ga je sier man. Het is jacks man. Ik ga je back brakes kop. Wat zeg je poes? Vloek me weer. Wat zeg je? Hoe kom alle deze hier dat vloek je? Oh je fucking hoor me zo zeggen en. Maar dan samen dat je me bang. Fucking zeg je helemaal ja. Je moet niet na zo konten die doen zo gaan nou kon. Hoe kan je nou na iemand kan nou? Nu kom zo. Moet ik zo fucking ver kom te doen. Die man lijkt net kapra. Hij weet wel wat praat ik kat zo. Kom niet. Kom eet je kon ze kennen. Ik heb ook een beetje naar ik verdoor. Hij dat niet om maar. Ga je die ook worden zo par? Wat zeg man? Je fucking hoor me die man. Die dan fucking maar dat die fucking niet. Dan gaan jullie breek. Nee, jij niet eet die van niet. Dat poes ja. Jo poes. Iemand zou poes. Jo poes. Ja. Luister hier zo. Weet je wat gebeurt aan de andere kant dan broer? Ik zeg je fucking man dat je de kak. Hey, nee man, wat er ook. Kom niet fucking. Ik zou ook een bank gaan. Als dan hij fucking aan de bank. Hand